1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. April is de maand voor het bewustzijn van de hersenziekte Parkinson. Klachten van de ziekte worden steeds heftiger. Van onder andere stijfheid en traagheid tot geheugenproblemen. Er is nog geen geneesmiddel voor de ziekte, al is sporten belangrijk om de ziekte af te remmen. Dat ervaart ook Ronald. Want voorheen liep ik hard, maar dat lukte niet echt lekker meer. Dus ja, ik moest op zoek naar wat anders. En je merkt gewoon dat je gewrichten worden wat stijver. En door dat boksen, überhaupt door het bewegen, blijft dat allemaal wat makkelijker en wat soepeler. Sinds kort geeft GGZ Boxing nu dus ook Parkinson bokslessen. Een manier om het gehele lichaam te bewegen. En de manier van Parkinson boksen lesgeven is anders dan een reguliere boks- of kickboksles. Want je werkt heel veel met dubbeltaken. He, dus je geeft ze echt nog een extra taak erbij. Hersenen. Ja, je kunt het niet genezen, maar het proces van toename van symptomen wordt wel tegengegaan. En je vecht letterlijk even terug tegen Parkinson, om het zo maar te zeggen. En daardoor heb je dus langer een kwaliteit van leven. Daar zat ook neuroloog Verschuur van het Albert Schweitzer ziekenhuis achter. Je hebt bij de ziekte van Parkinson heb je die klachten wat ik net zei van die traagheid, stijfheid, beven. En dat komt door een tekort aan een stofje en dat heet dopamine. En als je sport, dan maak je dopamine aan, zeg maar. Dus dan heb je minder klachten. En ook nog maar om wat te noemen, bij bijvoorbeeld de ziekte van Parkinson komt ook vaker bijvoorbeeld een depressie voor dan bij andere mensen van die leeftijd. En ook dat maakt het weer lastiger om te gaan bewegen. Steeds meer mensen krijgen de ziekte. Daarom is het volgens Verschuur steeds belangrijker om ons bewust te zijn van de aandoeningen. Boven de 65 heeft 1 op de 100 mensen de ziekte van Parkinson. En dat dus heel veel. En het heeft ook een enorme impact op je dagelijks functioneren, wat je wel kan, wat je niet kan. Deze trainingen zijn ook in andere delen van het land worden die gegeven. En daar hoor ik zelfs al geluiden dat mensen dus vaardigheden terugkrijgen. Hè. Dat er dus iemand was die niet meer zijn eigen fetus kon strikken en dat inmiddels weer kan dankzij het Parkinson boksen. En dat sommigen zelfs zeggen, het werkt nog beter dan medicijnen. Stilzitten is geen optie. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Stilzitten is geen optie. Dan ga je alleen maar sneller van achteruit. En stop.